Op vrijdag 8 september, Wereldalfabetiseringsdag, begint de week van lezen en schrijven in Nederland. Gedurende deze week wordt er extra aandacht geschonken voor laaggeletterdheid. Samen met partners komt de stichting in actie voor de 2,5 miljoen volwassen Nederlanders die moeite hebben met lezen, schrijven of rekenen. Veel taalnetwerken, bibliotheken, gemeenten en bedrijven organiseren in deze week activiteiten rond laaggeletterdheid. Zo ook de gemeente Leudal. In El vond een netwerkbijeenkomst plaats van Taalakkoord Leudal. Alle nieuwe organisaties die zich vanavond aansluiten bij Leudals Taalakkoord krijgen het certificaat overhandigd van onze wethouder. En ik wil graag jullie vragen om als eerste te tekenen. Laaggeletterdheid komt ook in de gemeente Leudal voor. Over hoeveel mensen hebben het dan ongeveer? Dan hebben we het in Leudal over 1 op de 10 mensen die laaggeletterd zijn. Dus dat is toch op een bevolking van 36.000 mensen, is 10%. En dat is veel. En hoe heeft u dat kunnen vaststellen? Nou, wij werken nu samen met de Stichting Lezen en Schrijven. Die hebben er allerlei wetenschappelijke methodes voor. En die hebben voor ons uitgezocht dat ongeveer 1 op de 10 zal zijn bij ons. En wat kunt u als gemeente concreet betekenen? Nou, we zijn vorig jaar begonnen met contact te leggen met de Stichting Lezen en Schrijven om professionaliteit in huis te halen. Ze werken provinciebreed, eigenlijk landelijk. En dat was eigenlijk voor ons het startpunt. En toen hebben we daar partijen bij gezocht, zoals Synthese, een bibliotheekcenter. Belangrijke partners voor ons, waar ook heel veel mensen komen. Dat is een soort vindplek. En Synthese kan de mensen... Die vinden mensen waar dat die problematiek speelt. En dan is het vervolgens de kunst om de mensen over die drempel heen te helpen. Zijn er al de eerste resultaten? Moeilijk te meten tot nog toe. Het is een hele inspannende activiteit waar heel veel samenwerking voor nodig is. Hè. Er wordt ons gezegd, als je per jaar 30 mensen kunt helpen die laaggeletterd zijn, dan doe je het heel goed. En als je dat afzet tegen de inspanningen, het is altijd de moeite waard om dat te doen voor onze burgers. Maar het kost heel veel energie. Wat staat er? Kunnen jullie dat lezen? Nee. Staat dat? Dan weten jullie hoe moeilijk het voor ons was. Ja. Wat denken jullie? Ja. Zal ik even de uitkomst geven? Ja. Dat stond er. Bibliocenter staat ervoor dat iedereen zelfredzaam wordt en dat ze zich kunnen redden in de maatschappij. Laaggeletterde is een heel groot probleem in Nederland en Bibliocenter wil graag iedereen helpen. En wij hebben daar een uitgebreid aanbod in, zowel voor taalvaardigheden te verbeteren, maar ook digitaal vaardigheden, wat steeds lastiger wordt en moeilijker wordt. Kun je wat voorbeelden geven van soort cursussen die jullie hebben? Wij organiseren taalcafés. Dat is een laagdrempelige bijeenkomst. En daar wordt het praten geoefend, dus echt conversatie. We hebben taalinloop. Is iets meer theorie ook bij. Dus dat is het praten en ook wat grammatica, schrijven, lezen. En we hebben ook de echte taallessen. En dat is een traject waar iemand mee start. En dan wordt er ook verwacht dat er toch wekelijks... deelgenomen wordt. En de deelnemers, komen ze zelf naar jullie toe of worden ze via een instantie aan jullie voorgesteld? Nou, we hebben eigenlijk twee verschillende soorten deelnemers. Dat zijn mensen die anderstalig zijn, hè, die NT2'ers, zoals we het noemen, Nederlands niet de moedertaal is. Die vinden ons heel goed, maar de mensen, de Nederlanders, de NT1'ers, hè, die Nederlands als moedertaal hebben, nou, dat is een stuk lastiger. Want helaas, er rust toch een schaamte op. En de bibliotheek is voor iedereen laagdrempelig. Maar voor iemand die niet goed kan lezen en schrijven, is de bibliotheek ook wel een lastige plek om naartoe te gaan. Dus wij proberen het ook zo makkelijk mogelijk te maken om mensen binnen te krijgen. En die schaamte moet doorbroken worden. Jullie uitgebreide website die ligt toe wat er al allemaal te doen is en hoe je je aanmeldt enzovoort. Ja, we hebben een website, daar staat ons totale aanbod op alle gebieden, dus de taal en het digitale, al onze andere activiteiten. En daar staat bij hoe je kan aanmelden of in contact kan komen met een collega die bezig is met dat taalaanbod. Stichting ABC Limburg is een stichting van en voor
Laaggeletterde mensen. Niet alleen laaggeletterde mensen, dat zijn mensen die moeite hebben met lezen en schrijven, volwassen mensen. Maar ook moeite met rekenen en in deze moderne tijd ook moeite met digitale vaardigheden. En voor de duidelijkheid, heb ik het dan over een niveau van rond de basisschool? Ja, ongeveer niveau 6, 7, 8, van de groep 6, 7, 8 van de basisschool. Ze kunnen wel lezen en schrijven, de mensen, maar niet voldoende om je echt helemaal te redden met alle ingewikkelde brieven en e-mails en invulformulieren. Dus dat is het. En voor wie werken jullie? Werken jullie voor de allerlei instanties die weer verdere invulling aangeven? Of hoe zit dat? Voor wie werken wij? Het is vrijwilligerswerk, maar ja, dat is ook werk. Hè? Dat is heel goed werk zelf. Wij werken voor de laaggeletterde mensen. Wij werken ervoor om laaggeletterdheid onder de aandacht te brengen. Onder de aandacht te brengen van alle mensen. Van je collega op het werk, je familie, tot de gemeentes en de andere instanties. Die mee kunnen helpen om de laaggeletterdheid te bestrijden. In Nederland zijn op dit moment 1,5 miljoen mensen laaggeletterd. In Limburg? In Limburg is dat, is per gemeente zijn er onderzoeken gedaan. Maar er zijn echt gemeentes, daar is het 20% of meer van de volwassen beroepsbevolking. Waar heeft dat mee te maken? Ja, dat heeft ermee te maken dat vroeger dat mensen, er zijn veel oude mensen bij. Ja, die moesten vroeger van school, want ze moesten gaan werken in de mijn. Of ik heb het zelf nog meegemaakt dat mijn moeder zei, ga jij maar naar de Mulo. Of ga jij maar naar de huishoudschool, want je komt toch in een gezin, je krijgt kinderen. Je hoeft niet dure lessen te gaan volgen. Dat was vroeger. Tegenwoordig zijn er ook veel jongere mensen bij. Hoe komt dat? Ja, ik zeg altijd door drank en drugs en rock en roll, die hun school gewoon niet afmaken. En die met een te laag taalniveau van school komen. En dan is er nog een groep jongeren die groot worden in een gezin met laaggeletterde ouders. En zo gaat het altijd maar door. Maar wil dat zeggen dat die kinderen dan niet naar school gaan, ook al hebben we het over een basisschool? Die kinderen gaan wel naar school, maar alleen naar school gaan, op school doe je veel kennis op. Maar als je thuis geen boekje voorgelezen krijgt, als je ouders zelf niet eens een brief kunnen lezen, of je daar iets over kunnen uitleggen als het iets moeilijker wordt, niet kunnen helpen met je huiswerk. Ja, dan ga je als kind ook niet zo hard als een kind dat wel heeft. Dus u geeft ermee aan dat het ook sowieso belangrijk is dat ouders thuis, ook voor de kinderen die wel naar school gaan en wel goed de lessen volgen, om voor te lezen enzovoort. Ja, dat is zo belangrijk. Voorlezen voor kleine kinderen, liedjes zingen. Ja, je hoort wel eens theorieën van begin maar al voor te lezen als de baby in de buik zit. Zou kunnen, maar ik denk dat doe het maar als ze er zijn, hè? In een huis, als je in een huis komt waar mensen laaggeletterd zijn, dan ligt geen krant, dan ligt geen tijdschrift, dan ligt geen boek. Misschien is ook geen stimulans. Geen stimulans. Het wordt niet aangeboden, dus kinderen krijgen dat gewoon veel minder. En hebben dan op een gegeven moment ook een veel kleinere woordenschat dan andere kinderen waar dat anders is. Op woensdag 13 september van 9 tot 12 uur zal een medewerker van de gemeente Leudal aanwezig zijn bij de schaftwagen op het Herman Meddensplein in Hunnem. En dit om met inwoners in gesprek te gaan over lezen, schrijven en rekenen en de moeilijkheden die sommige inwoners daarmee ervaren. Iedereen is van harte welkom.